ben Jelle Loonstra. Ik ben dit jaar begonnen met mijn PhD aan het trekgedrag van grutto's. Als jongen uit het Groningerland. Ik ben dit jaar begonnen met mijn promotieonderzoek aan de grutto en aan de ontwikkeling van het trekgedrag. Hoe jonge grutto's zich ontwikkelen van dag 0 tot en met het doodgaan bijna. In de wetenschap gaat men ervan uit dat het gedrag van trekvogels in de genen zit. Maar is dat wel zo? Welke rol speelt de omjouwing ons? En speelt die net een volle grotere rol als het elke niet denkt? Om deze vraag te beantwoorden zullen Jelle Loonstra en Mo Verhoeven in deze boerderij in totaal 3 seizoenen lang 40 skriers aan uitbreiden in deze breedmachine. Als het slag het 40 pieken grutten brengen, dan krijgen die elke zender op en worden ze op 2 verschillende plekken in Europa loslitten. De afgelopen 50 jaar is de nadruk heeft enorm op de genen gelegd. Maar wat denk ik enorm onderschat is, zelfs in de ecologie, is de rol van de omgeving. Dus we zijn in de ecologische, biologische wetenschap een beetje zelflimiterend geweest door zo enorm de nadruk te leggen op die genen. Dat is wel begrijpelijk, omdat het een beetje een exacte wetenschap is. En de ecologie heeft veel meer groezeligheid en zo om daar een exacte wetenschap van te maken. Ik vind het fantastisch om groezeligheid te omarmen en om daar dan toch de grote lijn in te vinden. Ja, dus zo'n Eline, het zou ik dat idee wel in de kop hier om een groot experiment te doen. Om broertjes en zusjes uit elkaar te halen en in je jellos te laten maar stuurders, wat we hier correct uitvoeren dat we dat kunnen. En de oren aan een oorplak te brengen. Daar hiek ik wel wetenschappelijke oorvragen verschreun. Maar die helden het nooit, omdat mensen vonden dat dat de verkeerde oorpak was. En omdat de meeste biologen, zo'n Eline, en dat is nou trouwens nog correct zo, een genetische mindset hebben. Dat is juist toch net dat dat belangrijk wezen kunnen. Dus toen kwam de Spinoza in eens. Hoeps, als mannen. En we konden eigenwijs wezen, omdat we een pot yield kregen. Werd net bij verteld waar het was dwang moest. Dus dat wie een unieke kans verzeld. Nou, dat is nog heel tijd. Ik ben dat te zien van de beste dingen die in je leven komen is vanzelf. Het is geweldig dat we dat uitrollen kunnen. And we know from birds from the east of Europe that they are using other routes. They are not flying like this. Het hele uitbroeden van die vogels is in principe niet van nodig, want je zou het ook met vogels in het wild kunnen doen. Maar het belangrijke is dat je een test ontwikkelt, dat je zeker weet dat het gedrag herhaalbaar is. Dus een test moet je minstens 2 keer doen om een herhaalbaarheid te testen tussen die testen. En dat is eigenlijk iets, en dat moet vervolgens ook nog zijn in dezelfde situatie. En, nou ja, dat is eigenlijk iets wat we alleen binnen kunnen doen. Alleen vervolgens hopen we wel in komende jaren wellicht om die test ook in het wild te kunnen doen. En als we 1 keer die test geverifieerd hebben, dan kunnen we daar veel meer mee. Van Emma hoorde ik dat vorige week dat ze hier wat nestjes gevonden had. En nou was ik benieuwd, en ik weet niet, misschien heb je dat wel gehoord, dat wij vorig jaar liep ik hier natuurlijk gewoon rond om ook nesten te zoeken. Alleen ben ik dit jaar bezig met een experiment waarbij we grutto's opvoeden. En grutto's eerst ook uitbroeden in de broedmachine. Ik was benieuwd of wij misschien een van die 2 nesten die hier lagen, of we die misschien mee mogen nemen naar het veldstation en daar de broedmachine mogen doen om ze zo uit te broeden. En eigenlijk wel een 100% kans mee te geven dat ze verder kunnen vliegen. Ja, nou dat is wel mooi, ja. Ja. Ik mag deze wel terugleggen. Nou, deze eieren die zijn eigenlijk al veel verder. Eerst dachten we dat deze, omdat het nog niet een volledig broedje is eigenlijk, dachten we dat deze nog niet zo ver waren. Omdat er nog wel steeds een ei bijgelegd moest worden. Alleen, nu heb ik ze even gelotterd en nu zie ik eigenlijk al dat ze al beginnen te drijven. En dat betekent dat het Kijk eens erin zitten. Nou, een dikke week ongeveer en dan komt hij er al uit. Hey, ik heb het 4'tje heb ik meegenomen, maar het 3'tje die is al behoorlijk bebroed. Dus die begon al te drijven al. Yes, pak dat bakje nog in.
die eieren erin. We moeten ze eerst nog even opmeten. Dan met nummerende eieren, zodat we precies weten als zometeen een vogel uit het ei komt, uit welk ei die gekomen is. En we wegen de eieren. Snel gaan ze erin. Snel bij de rest van de vriendjes, de potentiële vriendjes. En dan kan de kas weer dicht, dan kan hij weer op temperatuur komen. Over 2 weken hopelijk piepende kuikens. Waarom we dit doen is niet om gutto's om de populatie omhoog te gooien. En helemaal in dit stadium van, nou ja, er zijn nog steeds aardig wat gutto's. En kijk, het lost de problemen niet op. De problemen die er zijn in het intensieve veld. De kuikens die kapot gemaaid worden. Ja, dan kunnen we wel weer nieuwe vogels in de lucht gaan gooien, zeg maar, door ze alle eieren te verzamelen en uit te broeden. Maar daarmee lossen we het probleem niet op. Want deze vogels die gaan waarschijnlijk ook weer daar zitten. Die worden ook weer weggemaaid. Ja, Oké, ik weet het, we zijn met z'n allen... Grijpen we al gigantisch in hier in de natuur. En kun je het al geen natuur noemen, is het dan een cultuurlandschap. Alleen lost dit het uiteindelijke probleem niet op. Maar de kennis, maar daarmee is het wel zo dat de kennis die we hiermee opdoen, ook, en dan heb ik het puur over het uitbroeden, kan wel gebruikt worden op het moment dat het wel nodig is. Dus op het moment dat we wel een lepelbekstrandlopen situatie krijgen, waarbij we nog maar 300 broedparen hebben en er echt wat moet gebeuren. Maar ik hoop eigenlijk niet dat we zover komen en dat we hier met z'n allen gaan veranderen en problemen oplossen. In plaats van ervoor weg te lopen. Ja. Nou, de eerste kuiken. Ja, het is geboren. Het is uit het ei gekropen. Of verbazingwekkend hoe snel dat beest uit het ei gekropen is. En ook wel super spectaculair om dat zo van dichtbij te zien. Maar ik zie het nu ook een beetje liggen. Op te drogen. Het is nu nog een beetje nat, nu het uit het ei komt. Het mag eerst een paar uur lekker in de broedmachine nog zitten. En dan wordt het droog. Ja, dus we worden sowieso elke dag gewogen en opgemeten. En nu is het vooral ook aan dat we ze wel echt zien eten. En drinken doen ze al. Dus dat doen ze uit zichzelf al. En het is nou nog vooral met eten wat ze niet doen. Ruzie maken dus ook als je. Ja, of het nou ruzie maken is of dat hij meer pikt op iets wat beweegt gewoon. Je bent vrij snel lopen al. Ja, nagaan in het veld, dan lopen ze nu, beginnen ze daar ook al hard te lopen. En dan zijn het kilometers die ze al af kunnen leggen. Ja? Ja, dat gaat echt ontzettend snel. Ja, je ziet het ook wel wat het best ontwikkeld is eigenlijk van die vogel. Dat zijn de poten, het zijn eigenlijk kleine donsballetjes op gigantische stelten. Nou, om te vluggen, op zoek naar voedsel te gaan. Kijk, het zijn natuurlijk nestvlieders, dus die moeten zelf op zoek naar het eten. Dat maakt het ook mogelijk dat we ze eigenlijk hier kunnen houden. De moeders die doet helemaal niks. Nee? Nou ja, wellicht leidt die ze wel naar bepaalde plekken toe, naar goede of slechte plekken. Alleen, verder is het alleen de bescherming waarvoor die er is. Maar die geeft geen insectje aan haar jongen.
Ja, nou, wat ik totaal net terug hier, en kan ik zeggen dat is dom, is wat we achterkwamen doet die vogels uit de breedmachine kwamen. En dan eigenlijk dagenlang een heel soort tijd besteden om echt jip sliepen. Ik denk ook baby's. Dus de zus die vogels zus dan lezen en die sliepen gewoon hartstikke jip. En dat heel ontroerend vond ik het. En dat ging ik totaal net betocht. Ja, dat we de hele week hier dag en nacht al ongeveer zitten. Om te kijken wie uit welke ei komt. Maar goed, hij raakt leeg. En dat zijn allemaal een stuk of 6 eitjes. Die zeker weten uitkomen. Er zijn wel een aantal die denk niet meer uitkomen. Eén ei met een doodkuiken gisteren ook. Kuiken die er niet meer uit kan, dat wel aangepeken. Er loopt hier een mooie stal vol met guttelkuikens. Dus Ja. wat dat betreft hebben we ook wel genoeg zo ongeveer. Deze jongens, die gaan vandaag voor de eerst naar buiten. Die zijn nu een week oud. Dat zijn mooie grote vogels die kunnen in principe redelijk goed voor zichzelf zorgen. Ook qua warmtehuishouding. Dus normaal worden ze natuurlijk heel veel nog bebroed in het wild. Het gaat van ongeveer 80% de eerste paar dagen neemt dat heel geleidelijk af. En vanaf dag 7 ongeveer dan kunnen ze zich redelijk goed zijn zelf. Ja. Dus vandaar dat ze dan naar buiten gaan. Er is ook een kleine radiozender achter op de rug nu. Je ziet hier allemaal van die antennetjes. En daarmee kunnen we ze dan weer terugvinden. Want het terugvinden wordt nog wel een probleem. Maar nu eerst zou iedereen nog maar eens helemaal opmeten. Kijken hoeveel iedereen weer gegroeid is. 44,5. Deze is best rustig. De eerste paar dagen zijn ze ook best rustig. Maar ik vind eigenlijk juist dat ze minder aan ons gewend raken. Dat ze meer van ons weggaan. Het is echt niet zo dat ze ingeprint zijn op ons. Dat ze ons gaan achterna lopen bij wijze van. Dat zou wel heel mooi zijn. Daar gaan we. Valse hond. Jelle en zijn studenten leren de pietjes alle dagen boeten rennen in speciaal daarvan maken boetenverblijven. Hier worden de beesten bestudeerd en zien wat ze krijgt eten. Naast gaan ze weer op stal voor bescherming en haar veiligers. We meten de tijd zometeen hoe lang het duurt dat die eruit gaat. En dat is ook om een soort van leercurve achter iets te bepalen. Waarmee we ook een persoonlijkheid... vaak als je vogels loslaat, de een die vliegt gelijk weg en de ander die blijft. En dat is vaak heel erg gecorreleerd met de andere gedraging. En wellicht ook met trek. En dat zijn allemaal kleine subtiele dingetjes die dus tussen vogels verschillen. Nog een minuut. Ze zijn toch al wel rustig. Yes. Dus EUV. En NAM. Dan moet even die doos even daar nu een beetje neerzetten. Er zit echt een groot verschil tussen, hè? Tussen een beetje. Kaal Hendrik en Utrecht Isbrand Hendrik.
Ja, dus om het einde van de dag dan allemaal die kuikens allemaal weer uit. En je hoopt zoveel mogelijk eigenlijk gewoon dat je ze gewoon snel kunt pakken. Op zich, zeg maar. Want ze hebben allemaal een kleine radiozender hebben ze op. En daarmee kun je ze wel heel goed weer terugvinden. Maar dat kost toch altijd veel meer tijd. En je wilt het liefst zo snel mogelijk, zodat ze die handling, allemaal, dat het vervoer allemaal zo snel mogelijk is. Dat is toch altijd wel een beetje een stressvol momentje voor die vogels, kan ik me indenken. Waar kan deze in? Daar zit deze onderste. Nou ja, dus gelijk als ze terugkomen, dan wegen we ze gelijk. Dus hebben ze ervoor gewogen, voordat ze erin gingen. En nu dat ze eruit gaan, dus dan kun je precies zien wat ze toe of afgenomen zijn. Hoeveel, ja? 121. Hoe heet die van jou? En vervolgens hebben we hier nog stukjes toiletpapier of keukenpapier in zitten. Waar we dan ook nog op een reis van hier naar huis, naar het veldstation. Nou ja, dan denken ze wel een paar poepjes en dan verzamelen we die poepjes nog weer. Om ook nog meer te kunnen zien wat ze dan precies gegeten hebben uit die enclosure. Ik kon hem niet vinden, hoor. Of ik hoorde hem niet eens. Hoeveel moeten we nog? Oké. Ah, piep. Nee, voor mij moet hier ergens liggen namelijk. Ja hoor. Soms mooi helemaal op de verkeerde plek, man. Nou, die vind je dus niet, hè, als hij geen zender heeft. Nou, tot zo. Breng eerst die vogels weg. De zender is weer dood, hoor. Die zender is gewoon dood. Nou, doen we zo thuis wel rijden met die hap. 1, 2, 3, einsteigen bitte, einsteigen. Boom, boom. Einsteigen. Wir fahren ab. Nach Hause, we gaan weer naar Hause. Het stikken gek in de kop. Nee, jongens. Nee, het werken gaat door, hè. Het werken gaat... Ah, nee. De dag is klaar nu, dus het enige wat we... iedereen is verzameld. Iedereen zit weer in de hokjes. Of in de hokken, mag je wel zeggen. En daar blijven ze de rest van de nacht. En dan morgen vroeg brengen we ze rond een uurtje of 8:30. Dan brengen we ze weer... of rond een uurtje om 8:30. Dan gaan ze weer terug naar het veld. Nu kunnen ze, mochten er in bepaalde velden niet genoeg voedsel aanwezig zijn, dan kunnen ze dat nog een beetje aansterren vannacht. En dan is het Safir. Joert riet Jelle met het zien van zijn besendere skriezen naar de eerstgrens van Polen. En in Friesland lieten ze op hetzelfde moment 10 oren skriezen los met elke zender. Zo, dat was een rug voor een jaar. Net allemaal wat erin gehad.
Dus een paar burpees gehad. Maar verder, ze staan nog steeds allemaal goed op hun poten. Ze zijn niet warm, ze zijn niet heet. Ze zijn wel redelijk cool allemaal. Ze kijken wat verbaasd om zich heen als we ze eruit halen. Maar het lijkt allemaal nog goed te gaan. Nou, nog 5 uurtjes, dan zijn we er. Het is altijd zo dat op het moment als het uitvoeren heeft en het is logisch, dan denkt iedereen, oh, kijk, het is logisch. Dan wie het zo'n Elien zo. En eigenlijk is het nog heel iets zo, dat de hele vrouw denkt dat de vogel uit een ooi roept, dat dan alles vastloopt. Dat het dan duidelijk is welke richting er uitvlucht, hoe lang dat volhoudt, wat er ook winter in gaat en hoe het er weer omkomt. Dat hele trekgedrag, dat genetisch is. Benamelijk zo bij jongvogels, maar ook bij grote vogels, die het net met hun ouders op trek gaan. Nou laten we zien dat dat gewoon net zo is. Dat laten we net zien door de gen te zien. Nou, zeker zijn ik wel, omdat we zusjes en broertjes vergelijken hebben. De helft van dat gezin, dat ging naar Polen, de andere helft bleef hier en waar je loslaten. En was dan juist dat die Poolse vogels die het verplaatst binnen, die gaan dingen van die de Poolse vogels ook doen. Dat heeft helemaal niks meer met de Friese gedrag te maken. Dat de beesten die in Friesland los is, die doen het als de Friese vogels. De 7 zijn nog helemaal weg en nog 3 die staan hier nog wat. Of er zijn hier nog 3 die staan hier nu een beetje om zich heen te kijken en die kunnen ook wel vliegen, maar die zullen zo wel weggaan. Dus en het is al wel, het is al wel een beetje dat je denkt, oh, als het allemaal maar goed gaat, als het allemaal maar goed gaat. Maar ja, daar kun je toch niet zo heel veel meer aan veranderen. Nou, nee. Ook met zender? Nee, met zender. Wacht even. Ja hoor, dat is met zender. Komt allemaal vlieging al heen. Zo, de tering man, dat hele beest dat is gewoon... Dat vliegt mij al. Dat is wel gaaf hoor. Na een eerste seizoen hebben Jelle en Mo nog 2 jaar lang elke maaltijd 40 skriersenpieken grootbracht en met zenders volgen op haar reis naar Afrika en weerom. 5 jaar na de start van het onderzoek praten we weer over. Krijgt voor dat Jelle klaar is met zijn promotieonderzoek. Dus eigenlijk wat we nu, na die 5 jaar, en eigenlijk dus al wel gedeeltelijk eigenlijk na die eerste migratie naar het zuiden, wat we kunnen zeggen is dat die route gewoon niet ingebakken ligt. Dat er een heleboel flexibiliteit is eigenlijk in waar en hoe die routes zijn. Maar omdat we een gedeelte van die vogels in een andere omgeving hebben losgelaten, hebben we kunnen zien dat die vogels die we verplaatst hebben, dus de broertjes en zusjes die we verplaatst hebben naar Polen, dat die iets compleet anders doen. Zowel qua timing, dus de timing van de eerste zuidwaartse trek en de eerste noordwaartse trek was compleet anders dan hun broertjes en zusjes hier in Nederland. Als qua route. Dus als een plek verdwijnt tijdens een hele goede opvetplek of een rustplek tijdens die migratie, dan is er wel de mogelijkheid dat die vogels wat anders gaan doen. En dat is een hele optimistische consequentie. Dat ervoor verhoort dat vogels toch een leergedrag zich daar snel aan aanpassen kunnen. Zoals dat alle jaar inbak zit in die vogels, sterker dat alles genetisch is, dan is de enige manier van aanpassen is dat er een heel soort dieren vallen, letterlijk. Het is dus geen robot die elke keer naar hetzelfde plekje gaat. Zolang er maar binnen de omgeving waarin die zit, dat er ruimte is voor een plek. En dat die plek er is, zeg maar. Want anders dan denk ik nog steeds dat het einde is. Dus ik denk dat dat eigenlijk een enorme tropraak is en dat merken wij nu we de zaak publiceren willen. Omdat dat eigenlijk een boodschap is. Dat een heel soort collega's nog net om willen. Die willen naar net leeuwen dat het net zo is.
En wat we nu ook zien, ontwikkelen eigenlijk in die jonge vogels die we opgevoed en zo lang volgen eigenlijk al. Die vogels in hun eerste levensjaar eigenlijk routines opbouwen die ze de rest van hun leven gaan doen. Dus die veranderingen die kunnen heel snel plaatsvinden door die jonge vogels. En dat zijn nou eigenlijk de veranderaars van een populatie, in elk geval bij gutto's. Dus het hele algemene van dit verhaal is, vanuit de skriers, is dat we er weer eens een keer op wezen worden hoe groot die capaciteit van leren en mooi maar verhoring eigenlijk is. En dat slaat waarschijnlijk ook op jezelf. Ja, en nu eigenlijk moet ik me ook weer kijken hoe ik me verder ga ontwikkelen eigenlijk. Wat eigenlijk ook nog steeds een beetje een jonge guttel ben die een volgende stap maakt. Nou, nu eerst wel uit het guttelwerk wat gaat, maar wat ik verder ga doen, ja, en wat ik ga doen, ja, ik ga gewoon verder kijken.